Towers, zoals gezegd. Allemaal van deze gebouwen eind 19e eeuw. Eind 19e eeuw. Bijna van de Gold Rush. Charter Towers Expedition Groen. Ja, maar hoort u dat niet hoor? Dit is ook niet handig, Gerrit, want ik kan beter zo doen. Oké. Maar nu kun je wel wat vertellen hoor. Oké, nou Charter Towers, groot geworden tijdens de Gold Rush. Allemaal goudzoekers die hier naartoe kwamen natuurlijk. En ja, daarvan stammen al die mooie gebouwen die je nu ziet. Allemaal 19e eeuwse gebouwtjes. Erg leuk stadje om heen te wandelen. Rond te lopen. Ja. Chinese restaurants. Oh, die is mooi. Ja, hele mooie gebouwen. Echt hele mooie gebouwen. Stock Exchange. Dit is denk ik vroeger een soort town hall geweest. Zeker weten doe ik het niet. Deze is ook heel mooi. Een heel mooi gebouw. Nou ja, goed. Dit was een beetje Chartersville wat dat betreft. Waarvan later meer. Yo!